Een opgeruimde uitstraling van Tiel is een speerpunt deze verkiezingen. Om reclame voor zichzelf te maken lijken politieke partijen hun principes echter even overboord te gooien. Zo verrommelen tal van sandwichborden het straatbeeld. Met name D66 heeft veel sandwichborden geplaatst met gezichten van de lokale kopstukken erop. Terwijl juist die partij een kruistocht voerde tegen de overmaat aan borden in Tiel. Het is ook horizonvervuiling, geeft lijsttrekker Ton Zuidema toe. Maar als je niets extra zou doen naast de centrale verkiezingsborden, prijs je jezelf uit de markt, zo zegt hij. Hij vindt ook niet dat de principes van de partij erg geweld aan gedaan wordt. Het is maar eens in de 4 jaar verkiezingstijd en na 2 weken halen we ze gewoon weer netjes op. De kruistocht heeft overigens nog niet zoveel opgeleverd. Wel komt er dit voorjaar een voorstel om het plaatsen van de sandwichborden aan te pakken. Momenteel is de enige regel hiervoor dat ze het verkeer niet mogen belemmeren. De aangescherpte regels worden op dit moment geformuleerd, waarna het college een besluit kan nemen om die toe te passen.